Nou, voorheen kwamen de fietsers zo het fietspaad de stoplichten door richting Marsum. Maar dit hier is het oors. Gaan we bovenlangs, over het fietspaad, richting Marsum. Mooi beschut langs de BM. En zo komen ze in Marsum binnen. Pinksterman die gaat het wel los. 15.000 fietsers betwingen de halve steden. En dit is wat ze gewoon wel langs moeten. Werk onder nieuwe hek omlaut voorkomt dat de fietsers je deel kennen. Voor de organisatie betekent dat ze een omleiding bedenken moeten. De bevestigde draaiboeken, maar elke keer is er wel wat anders. Dus zou dit hier ik weer. De routeplanners gaan aan het werk en zij zocht een nieuwe route eruit. Voor het eerst komen de fietsers dwars door Marsum. Ze komen van Oud-Lauwert, hier Marsum binnen. En ze gaan zijn rug terug, door Marsum, rug uit. Mooi hier wat omheen, door het prachtige centrum. De route door Marsum betekent wel dat er een aantal verkeersregels voor worden moet om ongelukken van te komen en om elk de goede kant op te sturen. Vooral de verste deelnemers om de Alversterretocht moeten er goed om denken. In je verkeerde afslag en ze zitten midden in het werk onder heek. Nou, we wassen is wel, maar ik ben bang dat ze bij de auto inmiddels al even binnen. Dus er staan nog verkeersregelaars om ze op een route te horen. Het had wat extra tijd en moeite kosten, maar slim vindt de organisatie dat achteraan net. De fietsers hebben nou een mooiere route. Ik vind het van wel. De oor is wat keeler als die auto gisteren nog erom riep. En nou kost er ook dwars Marsum heen, maar het is ook wat beschutter, wat meer BM. Dus ik vind het zeker een mooie route, maar dat is persoonlijk.